sila. Wala sila, Roman. Nee, wat die mooiste is, ek en die man het nog nooit mekaar gemeet. Ek sien man vir die eerste keer nou, ek en die man het gecommunicate via WhatsApp. In Godse waarheid. Ek het maar net via WhatsApp gepraat. Maar wanneer jou spirit connect is alles makkelijk. Toen kwam ik, Jack moet dit doen, man, ik moet dit doen. Kan ik gewoon die ding doen? Ik voel het in mijn geest, ik wil die ding push. Het gaat nou mooi zijn, we gaan nou die programma doen. Maar kan ik gewoon die ding vol doen? Niemand moet niet horen. Ik moet erover dat je recht hebt, man. Ik is recht. Ik moet zeggen, na die kruis kom ik weer. Vlak in die.
Sit eens maak hom klaar. Hallelujah.